Terug de Hudde Wienwater die het net zo lang traint op Sportpark Squatterwaard op het Heerenveen. Het echte nijs kwam eigenlijk pas na de training. Er komt versterking aan voor SC Heerenveen. Simon Tern had een contract tekenen bij de club. Die komt over van Malmö, heeft getekend voor 3,5 jaar. En wat voor jongen is dat precies? Middenvelder, allround middenvelder, die op nagenoeg alle posities op middenveld uit de voeten kan. Dus jongen bij Malmö, het is een echte middenvelder. Ik heb een gesprek met hem gehad, een tijd geleden. Hij kan op 6, hij kan op 8, hij kan op 10. Hij vindt zichzelf meer een wat aanvallender middenvelder. Dus hij kan goed op de plek waar nu bijvoorbeeld Daly speelt of waar Joey speelt. Ja, het is wel een groot talent in Zweden. Hij is gewoon een goede speler. Tern is net de enige die bij Heerenveen komt. Fallon Amedi wordt van januari al hierd van het Sloveense Celje. Heerenveen had een optie op Keep. Daar zijn wij heel geïnteresseerd in. We hebben ook met die jongen gesproken en hij wil graag komen. Wij willen graag dat hij komt. Nou, dan moeten we zorgen dat we eruit komen met hem en ook nog met zijn club. Dat zal wellicht, wij denken, komende week ook gaan gebeuren. Dat klonk allemaal hartstikke goed. Ja, 20 jaar, een jongen voor de toekomst. Kan goed voetballen schijnbaar, dus mooi.